Hallo en gefeliciteerd, want je hebt het al tot hier gemaakt in de Zelfvari of gebracht in de Zelfvari. We gaan nu verder met het verdiepende gedeelte. We hebben nu de basis opgezet en daarmee kun je al heel veel opmerken in je lijf, in je gedachten, hoe de dingen werken voor jou. En nu wil ik met je graag gaan kijken, echt de diepte in. Hoe kun je vanuit deze basis nu verder bouwen om jouw Zelfvari vorm te geven. En dat vind ik heel belangrijk, dat je daar vooral je eigen draai ook aan geeft. Maar kies wat er voor jou past. En misschien zijn er bepaalde onderdelen waarmee je verder de diepte in wil gaan. En dat zal ik in deze verdiepende Zelfvari ook wat tips geven. Hoe je meer informatie kan opzoeken of waar je nog meer dingen kan vinden over dat stukje van de Zelfvari. Misschien wil je bij bepaalde dingen alleen maar even die basis weten en kijk je het filmpje en is dat genoeg. Stel het samen zoals het voor jou oké voelt. Dat vind ik het allerbelangrijkste. Om daarin mee te nemen. En ook in welke volgorde. Natuurlijk heb ik de filmpjes op een bepaalde manier in een bepaalde volgorde opgenomen. Omdat ik denk dat dat de meest logische volgorde is. En kan het soms zijn dat ik in latere filmpjes refereer aan eerdere filmpjes of eerdere gedeeltes van de Zelfvari. Je kunt daar dan altijd nog op teruggrijpen. Als je eerst een later filmpje kijkt en je denkt, oh, ze heeft het nu over microtrekken, dat stukje heb ik gemist. Nou, dan kijk je daarna die van microtrekken. Kijk voor jezelf wat het beste past. In deze verdiepende Zelfvari wil ik met je gaan kijken, naast die basis, naar hoe kan ik nu mijn patronen leren herkennen. Hoe kan ik voelen in mijn lijf waar ik ben. Zit ik in veilig, zit ik in vechten, vluchten, zit ik in de shutdown. En wat kan ik daar dan aan doen? Welke schitteringen helpen mij weer terug naar veilig toe? Daarnaast gaan we ook kijken naar bepaalde patronen. De manieren hoe je beweegt in het leven, letterlijk. Hoe je loopt, hoe je zit, hoe je beweegt. En of die patronen soms ook daarin dingen aan je kunnen vertellen. En of je daar een beetje mee kan gaan spelen door af en toe proberen iets anders te doen. Gewoon om eens even te testen, hoe is dat dan? Niet om jezelf als persoon te veranderen, maar om af en toe eventjes wat te schuren in de patronen. Om te voelen, hey, welke past nou het beste? En ben ik nou onbewust ergens ingerold of ga ik nu bewust ergens voor kiezen? Want dat is wat je wel mag doen, denk ik. We gaan kijken hoe we de hulpbronnen verder kunnen uitbreiden. Hoe je emoties groter en kleiner kan voelen en kan ervaren. En hoe je vooral met speelsheid naar dat allemaal kan kijken. Dat is wat ik het belangrijkste vind in deze verdiepende Zelfvari. En dat allemaal vooral in dienst van dat jij gaat vertrouwen dat jij goed genoeg bent zoals je bent. Want dat blijft voor mij altijd het uitgangspunt. Je hoeft niet te veranderen. Je bent al je kleuren en heel je zijn, in welke vorm dan ook, ben je een aanwinst, denk ik, voor deze maatschappij, voor deze wereld. En ik wil vooral dat je dat ook durft te zien en durft te vieren. Op een manier die bij jou past. En schitteren zoals jij bent, want dan ben je goed genoeg. Dat is het allerbelangrijkste wat ik hoop je daarin mee te geven. En dan ga ik meteen de overstap maken naar een stukje zelfcompassie en zelfacceptatie. Want dat is vaak het lastige in het jezelf zijn. Het is moeilijk om liefdevol naar jezelf te zijn als je de hele tijd vindt dat je dingen fout doet. Het is moeilijk om jezelf te accepteren als je van allerlei ruwe randjes aan jezelf merkt waar je niet blij van wordt. En dat snap ik. Aan de ene kant snap ik dat het heel moeilijk aan te accepteren is. Aan de andere kant, er is zoveel in je leven gebeurd dat het eigenlijk logisch is dat je op dit punt nu staat. Met al die rafelige randjes en al die fijne schitteringen en alles wat daarbij hoort. Dat maakt jou jou. En dat is heel erg gaaf. En het enige wat ik hoop is dat je daarin durft te navigeren, leert te navigeren. Hoe kan ik nou het beste mezelf zijn? En hoe wil ik dat dan graag? Wat vind ik daarin belangrijk? Welke waarden heb ik daarvoor die mij een richting wijzen? En kan ik dan oké worden met de ups en downs die daarin zijn? En met alle kanten van mezelf. De kanten die ik fijner vind en minder fijn vind aan mezelf. En kan ik daar ruimte voor maken? En ik denk dat dat namelijk heel erg belangrijk is. En Russ Harris is iemand die heel veel met acceptance en commitment therapie werkt. En daar heel veel filmpjes over maakt. Ik heb ooit naar een webinar van hem gekeken en het ging over zelfcompassie. En hij zei op een gegeven moment, who has your own back?
En dat gaat erover dat je je eigen rugdekking mag zijn. Dat niemand anders dat voor je gaat zijn. En soms heb je wel mensen om je heen, dus dat is super fijn. Maar uiteindelijk moet je ook vooral je eigen rugdekking zijn. En met liefde en rust mag je naar jezelf kijken. Om het zo maar even te noemen. Ik denk dat dat een heel belangrijk stuk is. En hoe kun je nu liefdevoller zijn naar jezelf? Hoe kun je meer geduld hebben met jezelf? En zoals je dat ook voor een vriend waarschijnlijk zou hebben. Ik heb meermaals gesprekken met mensen. En dan vraag ik, goh, stel nu dat ik dit mee zou maken wat jij meemaakt. Welk advies zou je mij dan geven? Wat zou je dan tegen mij zeggen? Zou je ook tegen mij zeggen, nou ga maar door en even schouders eronder en niet klagen? Ik denk niet dat je dat zegt. Wat zou je tegen een goede vriend of een vriendin zeggen? Of iemand om je heen? Of tegen je kinderen of tegen je partner. Meestal zijn we daar veel compassievoller voor dan voor onszelf. Terwijl ik denk wat je daar zegt, mag je ook naar jezelf toe trekken. En soms helpt het ook om jezelf die vraag te stellen. Wat nu als Pietje of Jantje dit meemaakt? Hoe zou ik daar dan op reageren? En wat heb ik dan nu nodig? Wat kan ik hieruit halen voor mezelf nu? Dat is een stukje hoe je kan kijken naar de zelfcompassie. Speelsheid is voor mij een van de belangrijkste elementen van zelfcompassie en het liefdevol zijn naar jezelf. Omdat in het spelen niks moet. En alles fout mag gaan of goed mag gaan. Het geeft mij ruimte om te zijn wie ik ben. En om daar oké mee te zijn. Ja, er kan eigenlijk niks fout gaan, want er is geen goed of fout in het spelen. Ik kan nieuwsgierig naar de omgeving kijken, nieuwsgierig naar mijn lijf kijken, wat er allemaal gebeurt. En nieuwsgierig opmerken dat ik in een bepaalde situatie een bepaald gedrag vertoon, waar ik misschien minder blij van word. En in een andere situatie gedrag vertoon waar ik blijer van word. Vanuit speelsheid daar nieuwsgierig naar kijken helpt daarin enorm om het allemaal wat minder zwaar en wat minder heftig te maken. En dat is wat ik daar heel erg fijn aan vind. Het stukje zelfacceptatie, kijk, wat we snel geneigd zijn om te doen, is allemaal oordelen over onszelf hebben. En we doen dit niet goed, we doen dat niet goed, we hebben daar niet genoeg aan onszelf gewerkt. Of we hebben daar niet ons best genoeg in gedaan. Terwijl, als ik dan doorvraag, bij mensen en misschien ook bij jou, als ik dan vraag, heb je nou echt je best niet gedaan? Als je benoemt, oh, maar ik loop nog steeds tegen die angst aan, of ik loop nog steeds tegen dat probleem aan. Daar zit ik nu al jaren mee. Als ik nu aan je vraag, heb je daartoe je best gedaan? Heb je geprobeerd om daar iets anders in te doen of het op te lossen? Heel vaak krijg ik dan het antwoord, nou ja, maar misschien niet hard genoeg. Dan zeg ik altijd, en dat zeg ik nu ook tegen jou, ben je dan iemand die er de kantjes van afloopt? Die het allemaal niet zo belangrijk vindt? En die het allemaal niet zo boeit? Of boeit het je wel dat dingen anders gaan? En meestal zeggen ze dan nee, tuurlijk niet, ik boeit mij wel en ik wil me wel vol inzetten om dingen anders te doen. En blijkbaar heeft dat niet geholpen. En dan, je hebt je vol ingezet, daar mag je van overtuigd zijn. Want je doet wat in dat moment het beste is. Je maakt de keuzes die op dat moment het beste lijken. En achteraf is makkelijk praten om te zeggen, ja, maar dat had ik anders moeten doen. Ja, dat kan, maar op dat moment heb je de keuze gemaakt met de gegevens die je op dat moment had. En dat is goed zoals het is. En daar is niks mis mee en daar mag je op vertrouwen voor jezelf. En zo mag je ook naar jezelf kijken. Op het moment dat er dingen gebeuren die jij minder fijn vindt aan jezelf, of dat je gedrag vertoont wat je minder fijn vindt aan jezelf, blijkbaar was die context heel logisch, waardoor dat dit gedrag ontstond. En kun je daar ook naar gaan kijken. En kun je daarin zeggen, oké, blijkbaar op dat moment in die context had ik dat nodig. En mag ik dan nu zacht zijn van mezelf en daarvan herstellen. Of daarvan even bijkomen. Om het zo maar even te noemen. Ik hoop dat dat lukt om er zo naar te kijken. Ik denk dat je niet bewust ooit bent opgestaan, 's ochtends, en denkt, nou weet je wat ik vandaag zin in heb? En even flink wat angsten. Of een flinke depressie. Of continue onzekerheid en geworstel met mezelf. Er is nooit een moment geweest dat jij 's ochtends op bent gestaan en dat gevoeld hebt. Denk ik. Of als het anders is, hoor ik het heel graag van je. Dan ben ik wel super nieuwsgierig naar dat verhaal. En waarom je zou opstaan en bedenken, nou vandaag heb ik zin om overal aan te twijfelen wat ik van mezelf doe en weet. Ik denk dat het moment er niet is geweest. Desondanks rekenen we onszelf er wel op af. En als we heel erg onzeker zijn of heel erg twijfelen aan onszelf, ja, dat moeten we gewoon niet meer doen.
En we moeten gewoon onze schouders eronder zetten. En dan denk ik, als dat een optie was geweest, dan had je dat al lang gedaan. Ook daarmee, twijfelen is niet erg, onzeker zijn is niet erg. Schuldgevoelens hebben op het moment dat je ergens voor jezelf kiest, is niet erg. Dat is heel logisch dat dat gebeurt. En dat wil niet zeggen dat je daar dan meteen naar moet gaan luisteren. En dat je dat dan moet volgen en dus niet meer voor jezelf mag kiezen. Het mag er allebei zijn. Je mag en voor jezelf kiezen en daar een goed gevoel bij hebben. En je mag een schuldgevoel dragen, omdat je daardoor iets anders niet kan doen. Maar je kunt niet alles. Zeg maar allebei die gevoelens mogen er zijn, die positieve en die negatieve gevoelens. En het is echt een utopie om te bedenken, als ik nu alles van mezelf accepteer en volg wat mijn lijf me aangeeft en daar met compassie naar kan kijken, dan voel ik me helemaal goed en beter en dan zijn al die nare gevoelens er niet meer. Ja, dat is echt bullshit. Ik denk dat dat zo niet werkt. En als je die verwachting hebt van deze e-health, dan moet je ook vooral snel stoppen. Mag je zelfs je geld terugvragen bij mij. Want dat is niet hoe het werkt in de praktijk. Het is niet zo dat als je nu kiest om bepaalde stappen voor jezelf te zetten, dat al het negatieve eromheen dan wegvalt. Al dat negatieve eromheen en wat jouw gedrag op dit moment in stand houdt, is logisch en is er niet voor niks. En ondanks dat je daar dan een rotgevoel over mag hebben, bijvoorbeeld als je wel kiest om een andere kant op te gaan, omdat dat beter voelt. En als je bijvoorbeeld kiest om, ik neem maar even iets heel praktisch, om film te kijken om midden op de dag, omdat ik moe ben, in plaats van dat ik mijn huis ga poetsen. Het is niet zo dat ik dan, soms kan ik wel genieten van die film, maar meestal als ik op de bank ga zitten en die film ga kijken, dan denk ik echt wel, oh ja, maar ik zou nou nog eigenlijk dit en dit en dit en dit moeten gaan doen. Dat is normaal dat dat gebeurt. En dat is ook helemaal niet erg dat dat gebeurt. Desondanks mag je nog steeds ook die ruimte nemen voor jezelf. En mag je tegelijkertijd dat je dit voelt, dat je die negatieve kant voelt of het schuldgevoel voelt, mag je ook het positieve voelen. Oh, lekker dat ik eventjes zo die rust voor mezelf kan nemen. En dat ik eventjes helemaal in die film kan duiken nu en even lekker op de bank kan ontspannen. Dat mijn lijf even tot rust kan komen. Het is er allebei. Dus dat mag je ook allebei voelen. En dat is waar bij mij zelfacceptatie over gaat. Dat je oké bent met wat er is en gaat zoeken naar allebei de kanten in een situatie. En dat is er in iedere situatie. Hoe vervelend een situatie ook is, er zijn ook altijd positieve dingen. Hoe positief een situatie ook is, er zijn altijd negatieve dingen. En het voordeel is dat je die negatieve dingen eigenlijk nooit hoeft te zoeken, want die vinden we vanzelf wel. Daar is ons brein op geëikt. Maar die positieve moeten we wel soms echt bewust naar gaan zoeken. En je mag dat gelijktijdig met elkaar ervaren. Dus ik hoop vooral dat je daarin voor jezelf de rust neemt. En wat liefdevol, compassievol naar jezelf kan kijken. En kan denken, oké, ik doe wat ik kan op dit moment. En ik doe daarin mijn best. En het is oké wat ik doe. En ik durf daarvoor te gaan staan. En ik durf ook hardop te twijfelen als ik het even niet meer weet. En dat met iemand te bespreken of daarin hulp te vragen of wat dan ook. Want dat hoort ook bij compassievol zijn voor jezelf. Dat betekent ook goed voor jezelf zorgen op het moment dat je iets nodig hebt van iemand anders of van jezelf. En dat dan durven te volgen. En op het moment dat je voelt dat je lijf moe is en even rust nodig hebt, dat je dan durft even te gaan zitten. En ik denk ook dat het efficiënter is en sneller is. Dat is de andere kant. Want op het moment dat jij luistert naar je lijf en gaat zitten, dan is die moeheid ook wel weer een keer weg. En dan heb je soms aan een dag of aan een korte pauze of een dag al genoeg. Op het moment dat je de hele tijd doordendert en alle signalen van je lijf negeert, dan heb je uiteindelijk veel langer en veel meer tijd nodig. En dat is zonde. En dat is jammer. Als je daar nu mee begint, ga je ook meer tijd nodig hebben. Dan ga je het echt niet redden met een dagje rust of een half uurtje zitten, omdat je moe bent. Hou daar rekening mee. En ook dat is logisch en normaal. En dat is ook niet erg. Dus hou daar voor jezelf rekening mee dat dat gebeurt. En dat je daar desondanks gewoon mag kiezen wat voor jou oké voelt daarin. Ondanks alle andere dingen die je dan ook voelt. Ik wens je heel veel succes. Dag.